Ook bij een woninginbraak worden regelmatig pinpassen buitgemaakt. Meestal wordt er dan binnen de kortste keren mee gepind. En dat gebeurt dus ook hier. Het gaat om deze vrouw. En ook al draagt ze een zonnebril, een soort muts en iets dat op een hoofddoek lijkt, toch staat ze er duidelijk op. Heeft u een vermoeden wie dit kan zijn of waar ze nu is? De tiplijn is nu open.